Ach man, dat is lekker. Kom ik muziek luisteren. Ons zoek gaat. Ons is hier voor de gratie. Los aan. Niet eens doen. Kom. Je zult van jezelf voelen. Kom. Via! Maak alsjeblieft een broodje kwijt. Via! Wow, mijn hals is dood! Politie, help! New beats, sound to die for.